Check dan, dit is Rotjoch op je beeldscherm. En dit is een oproep vanuit 101 Bars. Ik wil alle jonge mensen oproepen om te gaan stemmen. Ik ben met Massie. Massie, waarom? Omdat ten eerste de macht in onze hand ligt. Wij kiezen onze leiders en wij bepalen mee met de wetten. En ten tweede, van de 200 landen op de wereld zijn er 25 democratisch en Nederland is daar één van. Ik vind dat het onze verantwoordelijkheid is om dat zo te houden. Ik ben gewoon super eerlijk. Ik heb nog nooit in mijn leven gestemd. Gewoon nog nooit. Maar ik heb gesproken met Massie en ik zie ook gewoon wat er gebeurt gewoon in Nederland op dit moment. Ik merk gewoon dat we nu in de maatschappij zo ver uit elkaar leven als nooit tevoren, man. In ieder geval niet sinds ik geboren ben, weet je. 15 maart ga ik stemmen. Ook al ben ik sceptisch, ook al heb ik mixed feelings about it. Laten we gewoon één keer gewoon, laten we met z'n allen gewoon zorgen dat bepaalde motherfuckers niet te veel macht krijgen, omdat nee man, je weet toch, we leven in een wereld waar al veel te veel haat is en ik denk dat liefde en elkaar respecteren, want daar begint het bij, je weet toch. En laat me jullie uitleggen wat respect betekent. Respect betekent dat je accepteert van een ander hoe hij denkt of is. Snap je? Ook al begrijp je het niet helemaal, begrijp dat je het niet begrijpt. Snap je? Ja man. En ik ga het ook gewoon filmen gewoon als ik 15 maart gewoon. Tuurlijk. Ik weet niet hoe ik het ga filmen, misschien ga ik het zelfs met mijn telefoon, maar jullie gaan zien, ik ga stemmen voor het eerst. Super dope man. En je hebt me overgehaald man. Thanks man bro, sowieso thanks. En wat je zegt, dat is ook precies hoe ik denk. Ik voel me ook niet vertegenwoordigd in de politiek. Ik ben ook sceptisch, dat schreef ik ook in mijn brief. Maar wie mij wel vertegenwoordigt zijn de 2, 3, 4 miljoen jongeren. Onder wie wij zijn opgegroeid, onder wie ik het Nederland heb leren kennen, wat ik mijn Nederland noem, wat jij ook precies zegt. En wij zijn in veel grotere getalen dan die politici in het parlement. En uiteindelijk is mijn stem net zoveel waard als een stem van iemand die gaat voor haat of voor angst. En die van jou ook. En dat wil ik dus jongeren duidelijk maken. Je stem is evenveel waard. En je hebt gewoon de kracht en wij kiezen onze leiders. De macht ligt in onze handen. Dus ik ben super blij dat je dit gaat doen. En dat wij dit gaan doen en ik hoop ook dat heel veel jongeren dat ook gaan doen. Heb jij wel eens gestemd? Zeker, sinds ik mag stemmen. Oké. Voor mensen, want ik weet dat er heel veel mensen, zoals mij zijn, die nog nooit hebben gestemd. Ja. Omdat ze gewoon niet in die shit geloven en denken van fuck it man. Hoe gaat het in zijn werking? Wat moet je doen? Je krijgt begin maart een stembiljet op je huisadres of het adres waar je staat ingeschreven. En op dat biljet staat meestal ook wat de dichtstbijzijnde stembureaus zijn. En dan neem je een identiteitsbewijs mee, dat kan een paspoort of rijbewijs zijn. Neem voor de zekerheid je paspoort mee, dan weet je zeker dat je goed zit. En je stembiljet naar dat bureau, dat laat je even zien en dan ga je in een hokje. En dan krijg je papieren en dan mag je kiezen waar je op gaat stemmen en dan vul je een vakje in. Oké, en that's it? Ja, that's it. Okay, en dan worden die stemmen geteld en dan op de avond van 15 maart, volgens mij rond 19 uur, sluiten alle stembureaus. Worden alle stemmen geteld en diezelfde avond / nacht worden de uitslagen bekend. Hey, ik ga voor het eerst stemmen in mijn hele leven op 15 maart. Doe het ook, maar laten we verandering brengen, man. Ja, man. En je weet toch, power to the people, sowieso. Doe het gewoon.